Wie schoon als Limburg is, begrip toch nemen. Alleen de Zuiderling, de Limburg leef is. Want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Het stukje Nederland, dat schoonste is. Want door de jaren heen Dit is voor mij Limburg. Nee, nog meer. Een concentraat van Limburg. Net als de stroop zelf, want dat is een concentraat van appels en peren. En Limburgse appels en peren. Alleen al die geur, dat is zo intens. Dit is voor mij helemaal de moedersmaak. Net zoals zondagse soep of heringsvlaai. Stroop was lange tijd het broodbeleg voor arme mensen. En nu vind je de vakken van de reformwinkels. Dit is zo met Limburg verbonden. Dit is zo typisch Limburgs. En dit is het Limburgs Museum. Het museum van, voor en over Limburg. Limburg in geconcentreerde vorm. Net als de stroop. Tijdens de bouw riep het Limburgs Museum weerstand op. Veel te groot voor het Julianapark, was de klacht. Maar de kritiek sloeg om. Venlo is nu trots op zijn Limburgs Museum. Het museum is een ontwerp van de architect Jeanne Dekkers. Ze heeft zich laten inspireren door de geschiedenis van de plek. De bakstenen muur herinnert aan de stadsmuur die hier eeuwenlang stond. Zoals ooit de stadsmuur de bevolking van Venlo beschermde, zo beschermt het Limburgs Museum het erfgoed van Limburg. Voor huidige en toekomstige generaties. Niet alles wat het museum heeft kan trouwens worden geëxposeerd. Veel wordt bewaard in de depots. De centrale museumgang met hangbruggen verwijst naar het spoorwegemplacement dat hier lag tot in de Tweede Wereldoorlog. Het Limburgs Museum is ruim, helder in zijn indelingen en mooi gelijnd. Als er al iets typisch is voor Limburg, zijn het de grenzen. De geschiedenis leert ons dat die vaak in alle heftigheid worden getrokken, maar daarna vervagen, om vervolgens helemaal te verdwijnen, om daarna weer opnieuw te worden getrokken, enzovoorts, enzovoorts. Limburg is Romeins geweest, Spaans, Pruisisch, Oostenrijks, Frans, Belgisch en is naar de tijd gemeten maar relatief kort een Nederlandse provincie. Nou, over grenzen, de gemeenschappelijke en gescheiden geschiedenis gaat het hier. In de historiscoop. Limburg is naar Nederlandse begrippen ongekend rijk aan archeologie. De oudste voorwerpen ooit in Nederland gevonden komen uit een groeve bij Maastricht. Wie heeft ze gemaakt? De voorloper van de huidige mens. Van ons dus. En wanneer? Zo'n 300.000 jaar geleden. 250.000 jaar geleden dus. Want precies zijn ze niet te dateren. Maar wat voor mij echt een openbaring is dit voorwerp. Een kleine zwarte steen met erin gekrast onduidelijke lijnen. Maar als je er over grootglas kijkt, dan zie je dat die lijnen samen een danser vormen. Dat is de danser van Vansum, genoemd naar de vindplaats in Noord-Limburg. Het is het oudste kunstwerk van Nederland en werd zo'n 8000, misschien 10.000 jaar geleden vervaardigd. Toen dus al, want dansen kunnen de Limburgers nog steeds.
zeg maar. Bemol, doet. Dit liedje is bij ons thuis aan de piano geboren. Mijn vader Frans was componist en tekstdichter van talloze Venlose vastelovensliedjes. Dialectliedjes zijn ook typisch voor Limburg. En ze worden niet alleen met carnaval gezongen. Limburgers houden van een dialect. Wie van noord naar zuid door de provincie reist, hoort de dialecten veranderen van klankkleur. Heel bijzonder is dat. De keur lopen in de wei, zal ik maar zeggen. Dan zeggen die En zevende meid ook, vind ik heel die. Maar de taal van Borgers, die kunt ook een beetje... Twee, zeg ik weer tjoa. Ik kom uit Heidse. Met vier kan je geen uitspreken. En je zet schroef op de ja, je moet zeggen die zeven. En een zakdoek en een maalklap. Een schavel, hè. Wenn de Duitsers komen, dan moeten ze dat Duits kunnen we Hollander, dan moeten ze Holland. Natuurlijk, bier is niet weg te denken uit Limburg. Maar dat Limburgers trots zijn op dit bier is een halve eeuw geleden een slimme zet geweest van reclamemensen. En ze slaagden erin om een sluimerend Limburggevoel tot leven te wekken. Maar het beeld van de gulzige eter en drinker, de Limburgondiër, strookt niet met de werkelijkheid. En al helemaal niet met de historische feiten. Want er heerste armoede, bittere armoede. Welvaart was slechts voor enkele weggelegd. En om nog maar eens een mythe door te prikken. Die typische Limburgse fly is helemaal niet Limburgs van origine. Maar komt uit Duitsland. Of uit België. Nou ja. Wat is Limburg precies? En waar ligt de oorsprong? Is er eigenlijk wel één oorsprong? Tot in de 20e eeuw is Limburg een losse federatie van verschillende regio's en van historische steden met heel uiteenlopende geschiedenissen, achtergronden en mentaliteiten. Een lappendeken door het lot van dezelfde geschiedenis in één staatkundig